Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De fractievoorzitter van de Partij van de Vrijheid in de Frieske Steerten, Jelle Hiemstra, is juist in zijn wenning in Snits toch onbekende Mali mishandelen. Nevens PVV'er Hiemstra heeft het geweld een politiek motief. Even na het zien komen 2 maskeren Mali bij Hiemstra op een Canadese street in Snits onderdoor. Had hij Iependocht begint het duo met ijzeren staven te slaan. De 40-jarige Hiemstra en zijn 26-jarige vrouw raakt zich licht verwoenen. Nevens Hiemstra heeft het geweld maar zijn belutsen niet bij de PVV te maaien. Een 201 kapwenning in Oonbouw is van de morgen instwatten in de Nijbouwwijk Techem, dicht bij Ljouwert. Woender op woender rekken het in verwoenen. 2 bouwvakkers die in het pand krijgt verlitten. De wien heeft snelle gedachten deze ravage veroorzaken. Maar mogelijk binnen de wan van het huis ik net goed genoeg verzetten met steunbalken. 2 bouwvakkers waren in de wenning aan het werk, maar houden op omdat het de hut waaide. Buurtbewoners binnen botskrokken van het ongeluk. Ik had een heel erg gedreun, dus ik dacht eerst er gebeurt iets in mijn huis. En dus ik zie het echt met de honden aan de hollen en toen zei ik een hele grote stofwolk maar iets vallen. En toen werd ik al dus ik heb heel hard mijn man op van hier komen, want ik denk dat er liggen 2 mannen onder. Want die hebben we heel tijd aan het werk jongen. De oorzaak werd nog onderzocht. Bouwbedrijf Heijmans zet de bouw voor eerst stil aan. De 48-jarige dragster die het zwier verwoenen rekken bij een vechtpartij in zijn woonplek is juist er verstoorn. De vechtpartij wie is nu de nacht op de Robijnenkamp in Drachten. Toen zien we het voor het slachtoffer, Hanni Haanstra, een stille tocht houden. Kerskes bij de vaardoor van het huis van Haanstra. Het nijs van het versterren van Hanni Haanstra is het onkomen in de buurt. 24 rechercheurs onderzoeken de zaak, maar het is nog heel net duidelijk wat er gebeurd is. Ik ben er nog geen meest kan aanhouden. De stiefdochter van het slachtoffer organiseert het, met een buurvrouw, een stille tocht. Om te zien dat dit net normaal is door zinloos geweld er nou in overleden. En we willen laten zien dat zinloos geweld gewoon een keer moet ophouden. De tocht begint tijdens dit juni om 7 uur. Ik, burgemeester Bert Middel van Smellingelaan, zil maar in. Een dag na de brand bij het spekjesfabriek Astra Farm in Haans is goed te zien hoe groot dat de ravage is. Alles wordt oprommen en de verzekering komt de schee opnemen. Ek het wetterskip inspecteert, want het bluswetter is knalreed. Dat komt door het bietensop dat broekt water in het fabriek. Het is net gevaarlijk, maar toch kan het net naar de wetterzuivering. Wij moeten voorkomen dat er te veel afvalwater, verontreinigd afvalwater naar de zuivering gaat. Daarom hebben we vanochtend gezegd, het schoonmaakwater dat mag in principe niet naar de zuivering. Dat moeten jullie eerst gewoon opvangen. En eventueel, als er onderzocht is wat de kwaliteit is, dan kunnen we nog kijken waar het verwerkt kan worden. En misschien zou het dan naar de zuivering kunnen, maar nu even niet, om te zorgen dat die zuivering niet overbelast raakt. Doel is het fabriek zo gauw als mogelijk weer op te bouwen. In de tussentijd willen ze in Haans inpakwerk doen. De jonge multimediale lezer waarmaatje voor de Frieske literatuur. Dat werd het doel van de tweede moanne van het Frieske boek. Hoe doe je dat? Nou, bij Gelix trog de gedichten-app Dichterbij te lanceren. Op de mobiele telefoon kun je dan luisteren naar gedichten over Frieske dorpen en steden. De winter stenen fietsen op die stee. Donkere rieders komen en vernemen net de lichte botsing met die moeren. Dat is eigenlijk het aantrekkelijke van de nieuwe app. Dat is direct op locatie poëzie taddy nemen kerst. En ik de relatie van plak en poëzie, dat is heel bijzonder. De moanne van het Frieske boek wordt van 16 september tot 16 oktober. En het begint na week vreed met het Frieske boekenfeest. Daar wordt ook het cadeauboek presenteren dat dit is kreun is door Hielke Speerstra. Het waren er nog. De wien helpt joen en vannacht aan, hond mogelijk stwarm in de kustgebieden. Maar kans op tonger, het wordt een gratis stretchen. Morgen een buigwaartype, maar op een ei wienstierten en tonger. De zinnen litten met geregeld zijn en het wordt zo'n 18 graden. En op zag je deze kwarte jood dadelijk heer en passie voor stoom. En ik meld me maar meer Friesnijs aan om 6 worden.